dat juist van? Ja, ik ben even papa. Ah, zo zit je. Dat is mijn klein, dat is mijn beste. Ja. Dat is de beste, dat is mijn derde van de 7. Dat is een hier ook, dat is mijn derde. En ik ben een bedurven daas, zei mijn mama. Zeg, Ja, papa. een van de belangrijkste zaken dat we als volwassen brengen, dat is als kinderen leren de klok te lezen. Ja, papa, voor wat, papa? Ja, de klok lezen, dat is belangrijk. Voor wat, papa? De tijd lezen. Voor wat, papa? Ja, vaak je nou echt de klok leren. Ja, voor De wat, tijd. papa? Bijvoorbeeld, wij zouden anders weten, wanneer dat je naar school moet gaan. Dan roept mijn mami op. Ja, als mijn moeder na niet is. Dan roept hij mij op. En als we het er alle twee niet zijn. Dan ga ik die schuilen. Ja, en anders, als er nou eens iemand bij komt die vroeg schoolkens wel laat is. En die kunt hem niet antwoorden. Dan ben je toch wel erg stoem, hè. En voor wat wilt hij hem dan niet stoem? Je weet het toch ook niet? Wat zeg je? Allee, kom, we gaan er eens aan beginnen. We gaan het proberen. Ik heb een klok, een horloge, een polshorloge. Pols, Ja, polshorloge. pols. Nou, de tijd die is ingedeeld in zones en perioden. In uren en minuten. In hoeren en in minuten. Uren. Hoeren. Nee, geen van de mensen die zeggen uren en geen uren. Hoeren en hoeren. Uren dus. 24 uren. 12 in de dag en 12 in de nacht. Weet dat? Omdat ik het zeg, 24 uren in de dag, 12 in de dag, 12 in de nacht. Weet. 24. 24 in de dag en 12 Ja, in de dag. een dag is een dag en een nacht. Verstaat je dan daarna toch niet? 24 uur, als jij zegt, een vrijdag, dan weet toch iedereen dat er 24 uren in die vrijdag zitten. Dat je nou zus doen. Wauw. Allee, top. We gaan eens eraan beginnen. En op de horloge zie je, dat is misschien wat klein, andere mensen kunnen dat ook niet zien. Hè. Als klok ergens gesloten. Elke klok die heeft 3 wijzers. Drie. Wijzers, omdat ze de uren aanwijzen. Omdat ze de hoeren De aanwijzen. uren! De hoeren. Je hebt een dikke wijzer. Een dikke. Die wijst de uren. En dan heb je de tweede, die wijst de minuten aan. Minuten. En de derde, de seconde. Dus nog een derde. De wat? Allee, kom maar even. Dikke, de dunne, de wat? We beginnen. Kom eens. Dit is 2 aan. Dit is de dikke, De die dikke. wijst de uren aan. De Uren. hoeren. Dat zijn de dunne en dunne? die wijst de minuten. De minuten. Ja, de dikke uren, de dunne minuten. Dikke hoeren, dunne minuten. Ja. Maar zie je van bovenop de klok, dus zie je een nummer ook. 1 en 2. 3. Dat is 3. Dat is 12. Dat is 3, We papa. hebben al een reis. We hebben jullie misschien 2 reis op de klok van 1 en doen. 2 is 1 en 3. 2 is 12. En als een dikke op dat nummer ziet, dan is het 12 uur. Verstaan? Uren. Na die dunne, terwijl dat die dikke op de 12 stiet, stilletjes weg van die dikke. En voor waar? Die ziet die dikke dan niet geen. Jawel, maar als je de tijd wilt kennen, als je de tijd wilt lezen, dan moet die dunne toch wel stilletjes weggaan van die dikke. Dus, terwijl dat die dikke door de 12 stiet, gie die dunne stilletjes weg naar de 1, zie je de 1? Ja, papa, dat zie ik, ja. Dat is 5. En de 2 is 10, en de 3 is 15, en de 4 is 20, en de 5 is 25, en de 6 is half. Ja. Ja, 12 is 1 uur, en 6 is half, en 7 is 35, of 35,5, en 2 bons. Ja, dus, en terwijl dat den dunne dus opschuift naar de 1, gie de
de dikke langzaam weg van de 12. Ja. Verstoor ik het nog niet mee. De dikke die kan altijd langzamer, hè, papa. Ja, dikke mensen kan langzamer. Oeh. Dus de dikke ging langzaam en terwijl hij schuift de dunne op, naar de 2, naar de 3 en zo voort, naar de 12. Wel laat is het dan? 5 uur. Wanneer 1 uur, want de dikke die wijst de uren aan en de dunne de minuten, dan is het 1 uur. Het is goed, hè. Zal ik wel een zoete klok leren lezen, hè. Maar ik zal ook eens een digitaal unisex LED sporthorloge kopen. The